Sinterklaas bezoekt basisschool Leunen. Jeneverbes in Bossen krijgt ruimte. Het is vandaag 4 december, dit is het Peel en Maas Journaal. Het is bijna pakjesavond, maar voordat het zover is, gaat Sinterklaas nog op pad om kinderen te bezoeken. Vandaag bracht hij samen met zijn Pieten een bezoek aan de basisschool in Leunen. Misschien heeft u nog even tijd voordat u weer naar Spanje rijdt. De kinderen van basisschool De Meent waren vanochtend vol spanning, want Sinterklaas kwam vandaag nog even naar hun school. En dat verliep zoals wel vaker bij de Goedheiligman en zijn Pieten niet even vlekkeloos. Want wat was nou het gebeuren? De juffrouwen hadden zich gisteren gevraagd om hulpzwarte Piet te spelen. En ze waren bang dat het cadeau van basisschool De Meent vanmorgen niet terecht was. Wat hebben ze gedaan? De juffrouwen zijn naar het grote Pietenhuis gegaan. En die hebben het cadeau opgehaald. Heb ik me laten vertellen tenminste. Maar Piet maakte zich zorgen. Piet maakte zich enorme zorgen, want Piet was te laat in het grote Pietenhuis. En dacht van, wie heeft dat cadeau meegenomen? Zij waren om 6 uur daar, maar ik was er om 1:05, dus ik was te laat. Ja, hele toestand. Het was nog donker. Dus wij hier zoeken en ja, ik had hier helemaal niks. Dus u kwam al aan, Sinterklaas. Maar de juffrouw had het goed begrepen, want ik had namelijk gisteren een brief naar de school gedaan. In de hoop van, jongens, we kunnen het dit jaar niet alleen, want we hebben veel te weinig hulpzwarte Pieten. En zodoende zijn zij voorop gegaan en zijn naar het Pietenhuis gegaan. Sinterklaas en de Pieten gingen alle klassen langs. In de speelzaal dansten de kinderen van groep 1 en 2 een speciale dans voor de Sint. En toen Sinterklaas en de Pieten in groep 3 kwamen, werd Piet even op zijn vingers getikt door de kinderen. Want hij had iets gedaan wat niet mocht in school. Omdat hij door de gang aan het fietsen was en dat mag niet. En wat moest hij doen om dat goed te maken? Stafpoetsen en een liedje zingen. Daarna gingen de kinderen in de kring zitten en mochten alle leerlingen wat aan Sinterklaas vertellen. Sommigen vertelden over hun hobby, de anderen lieten een mooie tekening zien. En natuurlijk kwam de Sint niet met lege handen aan. Maar de kinderen kregen de cadeautjes niet zomaar. En wat moesten jullie net doen om de cadeautjes te krijgen? Slapen. Ja, slapen. En lukte dat jou om echt te slapen? Ja. En nou is het morgen pakjesavond. Heb jij er een beetje zin in? Ja. Met wie ga je het allemaal vieren? Met mama, papa en mijn broer Jim en ik. En je hebt een verlanglijstje gemaakt, denk ik. Wat staat er nou bovenaan dat verlanglijstje? Een bestuurbare vliegtuig. Sinterklaas heeft weer erg genoten van zijn tijd in Nederland, waar hij de temperatuur bij aankomst helemaal niet zo koud vond. Het was in het begin aan de warme kant hoor, dat vertel ik je. Vanmorgen was het een stuk kouder, maar in het begin, Piet, weet je nog dat we zeiden zo van God, ik had wel in de korte broek willen komen. Weet je dat nog? Ja, dat weet ik, maar goed dat we dat niet gedaan hebben. Want toen ik daar vandaag fietste was het toch wel 0 graden. Ja. Hè? En morgen wordt het ook best wel koud, pakjesavond. Zijn jullie helemaal voorbereid? Ja, dat is net als andere jaren. We hebben alles wat kleding betreft, wat ons extra verwarmt, hebben we natuurlijk meegenomen. Is geen probleem, juffrouw, echt niet. Sinterklaas en zijn Pieten krijgen het druk morgen, want iedereen moet natuurlijk wel op tijd zijn pakjes krijgen. En nadat iedereen van een cadeautje is voorzien, gaat de Sint weer terug naar Spanje. De verkiezing Vendraaienaar van het jaar gaat in 2014 niet door. Dat besluit heeft de redactie van Peel en Maas deze week na lang weken en wegen definitief genomen. Enerzijds omdat de aanmeldingen naar herhaalde oproepen minimaal waren. Anderzijds vanwege het financiële aspect. De verkiezing heeft 6 jaar plaatsgevonden. In de gemeente Bossen van Venray groeit een zeldzame naaldboom, de Jeneverbes. Om die te kunnen behouden zijn er op dit moment werkzaamheden in het bos aan de gang.
De jeneverbes is een zeer oude boom die na de laatste ijstijd in ons land begon te groeien. In de 20e eeuw is Nederland zo veranderd dat de jeneverbes zich niet meer kon handhaven. Er zijn nog maar een paar plekken waar je nu groeit, waaronder dus Venray. Maar om te kunnen blijven bestaan heeft de jeneverbes ruimte nodig. De gemeente Venray neemt maatregelen, omdat zij de jeneverbes zeer waardevol vinden. Nou, die is zo bijzonder omdat het een soort is die heel zeldzaam is, die weinig voorkomt, ook in Europa. En hier komt hij op wat grotere schaal voor, wordt hij gevonden, van oudsher een gebied waar hij groeide. En ja, een soort die zich heel moeilijk en langzaam ook voortplant. Ja, dat is ook een gegeven waardoor die behouden moet worden en waardoor je maatregelen moet nemen. En hoeveel kosten die maatregelen? Nou, die maatregelen hier die kosten in totaal een €50.000, iets meer dan dat. Waarvan het grootste deel door de provincie wordt bijgedragen vanwege het feit dat dit een Natura 2000 gebied is. En de gemeente Venray investeert daar €7.500 in. Die gedeeltelijk ook door het rooien van de bomen, de houtopbrengst ook weer wordt goedgemaakt. Dus dat betekent dat het toch een project is van enige omvang. Daarna moet het beheerd worden. Ook dat kost uiteraard geld, maar dat zit in onze beheerplannen. En daar wordt gekeken of we de schaapskudde die in Venray ook grazen, of we die ook hier kunnen laten grazen, zodat dit gebied ook open blijft. Daar zorgen die schapen voor, die grazen dan de nieuwe struikjes en boompjes gewoon af. Ja, en dan kan de jeneverbes lekker de ruimte hebben. En ja, er is natuurlijk ook heel wat commotie op dit moment rondom de kap van 850 bomen in de gemeente Venray. Ja. Is het niet gek om aan de ene kant te kappen als bezuinigingsmaatregel en hier dan geld in te stoppen om een bosje te behouden? Nou ja, we stoppen hier geld in om niet een bosje te behouden, maar om de jeneverbes te behouden. Je moet ook niet vergeten dat hier ook bomen voor gekapt worden. Dat zijn er op dit stuk zo'n 300. En als we kijken naar het totaal in het bosbeleidsplan wat unaniem door de Raad is vastgesteld eind vorig jaar, of eerder dit jaar, dan zie je dat we in totaal 42 hectare gaan omzetten naar hei. Dus dat zijn met een gemiddelde van 250 bomen per hectare, zijn dat er nogal wat. En daar hebben we niemand over gehoord, omdat dat natuurlijk past in een stuk natuurbeheer en omzetting naar het landschap zoals het was. Maar ja, met name de protesten die gaan erover dat bomen de longen zijn enzovoorts. Dus ja, toch een wat vreemde situatie moet ik zeggen. Om ruimte te creëren voor de jeneverbes worden een aantal bomen omgezaagd. Daarna wordt de bovenlaag van de grond verwijderd en kalk op de bodem gestrooid om hem minder zuur te maken. De werkzaamheden duren naar verwachting 6 tot 8 weken. Tot zover dit Pelamaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt en het blijft vrijwel droog. De temperatuur ligt net onder het vriespunt. Ook overdag is het bewolkt en overwegend droog. Het wordt 's middags hooguit zo'n 3 graden. Een fijne avond en graag tot morgen.